Ik vind een heel oud speeltje. Heel oud boerderij. Nou ja, zuur een bouwval. En toen hebben wij in de familie zijn we maar die jongen bij die oude boerderij. Die eigenlijk bijna onbewoonbaar verklaard, zeiden ze dan. Maar nou, ik moest er ook niet meer in wijnen, dus ik woonde er ook net in wijnen. Toen had Jan altijd gezegd, nou, het is de bedoeling dat ik hem afbrek. En dan komt er een heel nice speeltje weer op. Knap ik even op. Ja. Knap ik even op. Dat knap ik even op, ja. Ja, zeiden dat ik op 10 hier hoor. Maar hij zou alles zelf doen. Dus ik stukken door en elektrisch afvier dat er het dwang kon. Dus daarom wordt het natuurlijk ook iedereen dat 10 jaren plan. Ja, net weten wat gebeuren gang vanzelf. Nou, ik wie op mijn werk en toen belden ze. Van, Jan had een slim ongeluk. Nou, dan wie natuurlijk de hele familie draait naar Jan Vinjeta. Nou ja, de Jan wil wel dat het heel slim is natuurlijk. Ze dacht niet, hij is helemaal, hij is al overleden. Het zag er heel min uit. Jan had echt maan in Komerlijn. Van Heerenveen. Een wonder dat ik nog leef, ja zeker. Ja. En hoe lang is dat Lien al? 18 jongetje hierheen. Echt, het had maand worden. Totdat we een beetje begonnen te praten en een van de eerste woorden toen zei ik zei altijd van, nou Jan, hoe is het? Hè? Dan kwam ik elke dag bij hem. En toen zei hij, beroerd. Ja. Zei ja. Ik zei, het is jammer voor die dat het beroerd is, maar dat is het zezenkerst, dat is al, nou ja, dat weer een van die woordjes. Ja, dat weer alweer knap. Hè? Maar de borkerij bleef altijd heel wichtig voor Jan. Ja, dat wist je lust in je leven. En dan zei nou, ik maak je helemaal nee op een maquette. Nou, ik zei, dat is hartstikke leuk, joh. Maar ja, ik mocht er net zien, maar op plaats hier, want we waren natuurlijk Bondeskerk. En op plaats hier al een paar foto's. En toen hadden we bol op een foto's, jongen. Maar het echt hebben wij hem nog net, jongen. Nou, nog steeds niet? Nee, we hadden nog net, jongen. Want Jan zei, nee, dan kon je net eerder te zien dan dat er helemaal oud is. Nou, ik zei, dan hoef is daar aan, dan gingen we er ook net heen. Dat wij hem zelf ook nog net, jongen. Dat we zijn erg nieuwsgierig. We zijn nieuwsgierig, jongen. Ik ben super nieuwsgierig. Ja. Ja. Oh, master, jong. Wat een mooi ding, jong. Wat groot, jong. Meeske. Maar dit is aardig mooi, dat is op een foto, jong. Ja. Het is heel mooi, ja. Dit is heel mooi, De hoor. boerenlampen staat erop en het huisnummer. En... Het stookhutje staat erop. De ei, die had ik nog niet jongen, maar het pietje en ei er ook nog op. Ja. Ja. En de hooimeid en de heermeid en hier zelfs het stukje bouwstaal net. En het knienenhak, hier, als je het knienenhak staat er zelfs op. Ja. En een brievenbusje. En dit hadden ze zelf gebouwd, hè? Ja, die hadden ze zelf gebouwd. Die gebouwd en... Daar had de eerste keer in werken, deze. Ja, prachtig. Ik vind het prachtig. Ik vind, ja, het is levensecht. Ja, dat is wel iets om trots op te wezen. Ja. En dan mocht je vrijwilliger ik wel hartelijk bedanken. Ja. Hè? Dat ze daar al die oren... Dat je al die dakpontjes daarop zet. We zijn al lang mee bezig geweest. Hè? Ik denk nu wel ruim 4 jaar. En hij gaf de maten aan en het materiaal waar ik van bouwde. Ik deed dan het zaagwerk en Jan vertelde hoe het in elkaar moest. Ik vind het mooier dan ik dacht hier. Ja. Nooit een station. Ja. Nooit geworden. Nooit geworden. Nou, dan kan je het wel jou. Ik vind het knap. Ik heb een plezierwerker. Ja. Een hoog vol plezier. Ja, heel zonde, maar Jan went niet vanzelf. Ja. En toen weer een timmerman die zei van, nou ja, als het bouwen was, dan gaan we ervoor. En die had me echt al die jaren ik bestingen en meeste met zijn beiden. En Jan kwam gewoon echt thuis en die zit er dan midden
midden niet, hè. Bij het steentje bikken of bij het frezen met hout zit er onder de sporen. En hier had ik wel zo'n rande van de bouwput zitten. Dan zei de hand jokje mee. De hand jokje mee, wat zou ik dit graag zelf doen willen. Maar ja, ik zei ja. En dat weer dan was heel verdrietig, maar ik zei ja, de kerst hij zit er te zien en de kerst er smoor in haar. Of de kerst zei ze van nou, het wordt toch nog gebouwd en ik kan ervan genieten. Maar het is jouw thuis wel hun. Ja, zeker. Ik zei ze altijd van, dit ging daar, bij wijze van spreken. Dat is uw plicht. Dat is uw plicht. Ja, dat is je plaats. Ja. Ah, goeie. Wat weer is het allemaal aan het doen? Aan het skiermaatje. Wat weer is het ons skiermaatje? De container. Even met wetter en allemaal, er zitten allemaal vieze dingen in. Een skiermaatje. Ja, wat ziet er al hierin? Want ik zie hier al vuurwerk op de grond liggen. Dat weer nog voor hier nog 30 december. Ja. Want al is het vakantie. Ja. En bij waar komt het idee bij om de container even schier te maken? Bij mijn huid. Ik moest even helpen. Die zou ik eerst wel even ontwerken. Ja. En vies dat ik vervelend om te doen of maakt het die net uit? Maakt me net uit. En hoe pak je dat eigenlijk aan? Hoe maak je een container even goed schier? Met even wetter, een emmer wetter en chloor. En dan leger. Kist hem eens even shell dat het goed schier is? Hij is nog net heel skin, maar wel best skin. Ja, zo die had je tevreden, maar waar is het eerst? Jawel. En goes die niet meer schier maken of heeft die putje nog klaar? Kleer. Ja, Dus wat juist verder dan? weet ik net. Op de bank zitten. Ja, het is net echt lekker waar om boeten te wezen. Nee, koord. Ja. Nou, de container maar weer mooi. Ja. En een hoffelijke dag nog. Goeie vakantie. Doe ik.